Naast de huisvesting is het bouwen van deze woningen ook heel belangrijk voor de economie. Want deze woningen moeten gebouwd worden. We hebben uitgerekend, we zijn ongeveer 4 à 5 jaar bezig met het bouwen van deze woningen. En al die jaren zullen doorlopend 30 à 40 mensen fulltime hier aan het werk zijn. Dus dat betekent werkgelegenheid voor de mensen hier op het eiland. Daarnaast, er moet natuurlijk materialen gekocht worden. Er moet geïnvesteerd worden, dus dat is goed voor de bedrijvigheid. Maar als de mensen eenmaal hier kunnen gaan wonen, mensen moeten verhuizen. Het brengt kosten met zich mee. De woning moet ingericht worden. Dus dat zijn allemaal de economische activiteiten die dus ten goede komen aan het eiland. Een belangrijk attentiepunt is natuurlijk wel de infrastructuur. Want zo langzamerhand worden heel veel projecten gestart hier in Banabao. Ik noemde al Wetji, nou hier Terracura, maar op andere plaatsen wordt ook gebouwd. Dat betekent dus dat we met z'n allen ook moeten kijken naar de weg naar Westpunt. Want anders loopt die helemaal vol. En er zijn heel veel mensen in de problemen, want dan moeten ze 's ochtends wel heel vroeg van huis om hun kinderen op tijd op school te krijgen of op tijd op het werk te zijn. Een ander belangrijk punt zijn de vergunningen. Voor deze 204 woningen hebben we inmiddels als FKP 72 vergunningen. Dus we kunnen van start, we gaan dan ook van start. Maar met die 72 woningen zijn we zeg 1,5 jaar bezig. En daarna dan is het even wachten op de vergunningen. Dus wij hopen dat in die 1,5 jaar die vergunningen verstrekt worden, zodat wij door kunnen werken. Want het is natuurlijk het meest efficiënt als wij gewoon door kunnen werken. Dat we niet onze bouwvakkers op een andere plaats moeten zetten. Dus ik hoop dat de vergunningen snel beschikbaar komen. Ten slotte wil ik benadrukken dat de infrastructuur die hier ziet, waar u overheen bent gekomen, dat ziet er fantastisch uit. Dat is een investeringsgebied van de Europese Unie. Dus zij hebben veel geld ingebracht zodat wij hier een goede infrastructuur hebben. Zodat als de woningen hier eenmaal staan, dat mensen zonder natte voeten zeg maar, in een woning kunnen komen.